In deze video ga ik je laten zien hoe je kunt minderen zonder gaatjes aan de zijkant. En ook nog eens in spiegelbeeld. Hoi, ik ben Wendy en ik ben de auteur van deze haakboeken. In deze video ga ik je laten zien hoe je kunt minderen zonder dat je van die vervelende gaatjes aan de zijkant in je haakwerk krijgt. Het was weer zo'n ding waarvan ik dacht, dat moet toch gemakkelijker kunnen. Daarbij heb ik gelijk ook rekening gehouden hoe het is als je in spiegelbeeld moet minderen. Dat roept ook toch vaak wat problemen op. De Keep It Simple oplossing die ik hiervoor heb gevonden geeft een prachtig resultaat in minderen zonder gaatjes aan de zijkant. En maakt het ook nog eens super makkelijk om in spiegelbeeld te minderen, zonder dat je daar steeds maar weer voor moet omdenken van hoe zat het ook alweer. Ik ga je even van dichtbij de verschillen laten zien. Dit is het minderen hoe we dat tot nu toe deden. Ik heb hier eerst even twee toeren met stokjes en dan ga ik hier voor het eerst minderen naar de zijkant toe. Bijvoorbeeld voor een hals van een trui of een vest gebruik je dit vaak. En dan begin je met een stokje, een keerstokje in het geval. Je slaat één steek over en vervolgens doe je de toer helemaal verder haken. Als je dan in spiegelbeeld wilt minderen, aan het einde van dezelfde toer, anders krijg je je hals niet gelijk, moet je al hier even gaan omdenken. Want hier moet je de steek minderen, dus een stokje en dan hier nog een stokje schuin in de laatste steek. Resultaat daarvan is dat je hier aan de zijkanten dus allemaal van die gaatjes krijgt. En omdat het regelmatig is, vind ik het niet zo'n bezwaar. Maar ik dacht aan twee dingen. Dit moet mooier kunnen en dit moet gemakkelijker kunnen. En daar heb ik dus de oplossing voor gevonden. En dat ziet er zo uit. Met deze manier ook twee toeren met stokjes ben ik hier voor het eerst gaan minderen en hier aan het eind ook. En je ziet, het is helemaal mooi dicht aan alle kanten. Geen gaatjes meer. Ook hoef je bij deze manier niet meer zo om te denken bij het minderen in spiegelbeeld. Ik ga je het nu even van dichtbij laten zien hoe ik deze manier haakte en hoe de nieuwe manier van minderen gaat. Oké, ik ben hier heb ik mijn toer met hele stokjes gedaan, dan is de volgende toer is weer minderen. Dan draai ik het werk om. Ik werk altijd met een keerstokje, maar je kunt ook drie losse doen. En om dan te minderen moet ik dus hier de eerste steek overslaan. Dus in deze steek komt nu het eerste stokje. Dan haak ik naar het einde van de toer. En dan bij de laatste drie steken is het goed opletten. Dan heb je nog één stokje. Eentje overslaan. En dan je laatste stokje in de laatste steek. En op die manier heb je dus aan beide kanten geminderd en tevens dus in spiegelbeeld geminderd. Maar we blijven dus die gaatjes houden. Nou, ik ga je nu de andere manier laten zien. Ook hier was mijn laatste toer weer hele stokjes. Ik ga nu weer minderen. In dit voorbeeld minder ik dus om de toer. Wil je een hele steile lijn naar die kant, dan kun je ook iedere toer natuurlijk minderen. Maar dit is even voor het voorbeeld. Ik begin weer met mijn keerstokje. En in plaats van nu deze steek over te slaan, waardoor dat gaatje dus ontstaat, maak ik een stokje. En die maak ik niet helemaal af. Ik doe hem nog een keer voor. Begin gewoon met een stokje, insteken, draad doorhalen en dan draad door twee. Maak je het stokje af, dan doe je nog een keer draad door twee. Maar dat doen we in dit geval niet. Dan de volgende steek. Draad doorhalen, draad door twee.
En dan halen we nu pas de draad door alle drie de lussen heen. En dan heb je dus deze twee steken heb je nu samen gehaakt. En zo heb je dus op de teruggaande toer straks een steek minder hier. Dan haken we door naar het einde van de toer. Tot we weer drie steken op de vorige toer hebben zitten. En dan doen we weer precies hetzelfde. Stokje half maken. Nog een stokje half maken. Omslaan. Doorhalen door alle drie de lussen. En we hebben twee stokjes samengehaakt. En dan nog het afsluitende stokje. Nu heb je dus ook geminderd. Maar je ziet dus nergens meer gaatjes. Bij de teruggaande toer moet je wel even goed opletten. Want we hebben deze steek. Begin weer even met een keerstokje. En dan is dit nu dus één steek. Hè? Je ziet ze ook twee samenkomen in deze ene steek. Door naar het einde van de toer. En dan kijk je goed wanneer je nog drie steken hebt. En dan is het dus, kijk, deze twee die je hier samen hebt gedaan, die tellen dus nu voor één steek. Dat is dus even goed opletten. En als je gewoon naar de veetjes kijkt, dan zie je dat ook, hè, dat het één steek nu is. Naast dat ik het persoonlijk mooier vind dat dit dicht is, heeft het ook een betere basis voor de afwerkrand die je hier op gaat haken. Als je hierin gaat haken, dan worden die gaatjes nog eens extra geaccentueerd. En ja, dat blijft toch gewoon jammer. Terwijl hier heb je nu een veel dichtere basis om een mooie halsafwerking te maken. En hoe zit dat nu met de patronen, de bestaande patronen, met de diagrammen? De ouderwetse manier van schrijven, voor mij dan, hoe ik mijn diagrammen schreef, daar zag het mindere er op deze manier uit. En nu in mijn nieuwe patronen ziet het er voortaan op deze manier uit. En het verschil zit hem dus alleen in dat ene stokje wat je samen haakt en op die manier dus ook anders in het diagram verschijnt. Het maakt het lezen van het diagram echt een stuk makkelijker, omdat zeker met in spiegelbeeld minderen je nu een stuk minder hoeft na te denken en het gewoon twee keer dezelfde handeling is. Ik hoop dat je deze video weer nuttig vond en misschien weer iets nieuws hebt geleerd. Als je deze video's leuk vindt, geef ze dan even een duimpje en abonneer je ook op het kanaal. Dan hoor je iedere week weer wanneer er een nieuwe video verschijnt. Ik wil je ook graag nog even attenderen op de beschrijving onder deze video. Daar vind je alle links naar mijn gratis patronen, workshops en masterclasses en natuurlijk naar mijn haakboeken. Ik hoop je hier volgende week vrijdag weer terug te zien met een nieuwe video over Keep It Simple haken en momentjes voor jezelf. Voor nu bedankt voor het kijken en heel veel haakplezier!